vandaag een bijnieuw video. Ik weet dat jullie er heel lang hebben gewacht. Jongens, we zitten vandaag op onze boot. Yo. Let's go. Samen met mijn broer. Tjabba. Ja. En hier van de tas. Tjabba, maar ik hang nog even hier daar. Hier is die eerste viezigheid. Okay. Ja jongens, dat is kapot veel wind. Ja, wat zijn we even aan het pakken? Ja. Oké. Okay. Hoi, kijk. Motortje. De eerste keer dat hij weer loopt na een paar weken of zo. Ja. Dus halve week, jongens. Maar jongens, we zijn hier vandaag in Wormer. En kijk even hier zo. Kijk, jachthaventje. En jongens. Ja, oké jongens, het was wel een beetje gevaarlijk wat hij met mijn camera. Ja, ja. Jongens, af voor een mooie shot. Daar vaart nog iemand. Helemaal in de verte. Maar die kunnen jullie op de camera zien. Gewoon goed. Ja, tuurlijk. Nou jongens, we gaan zo meteen de boot schoonmaken. Wacht eens. Ze hebben gewoon mijn jas wachten. Ja, mijn hand erop. Ik ga even kijken. Maar dit is gewoon de oorzaak hier. Jongens, 3 weken lang stilgestaan. Motortje ging vrijwel direct aan, toch? Ja, volle show, dus dat krijgt hij veel benzine. Ja, volle show krijgt hij veel benzine, dus dan gaat hij eigenlijk wel als het ware meteen aan. Jongen, als jullie allemaal een blauwe duimpje omhoog doen. Ik wil op deze vlog 5 blauwe duimpjes omhoog, sorry. Dan gaan we overnachten op deze boot. Ja, sowieso, we gaan overnachten in deze boot, jongens. Nou, we weten niet of we in de boot gaan, maar we gaan in ieder geval gaan we ergens. Hey, koeien, let's get it. Koeien. Toch zien we? We gaan in ieder geval ergens slapen. Ja. In een tent, dat sowieso. Op de polder. Jongens, de polder is het beste landschap dat er is. Echt waar. Nou jongens, we gaan zo meteen het grotere water op. Dan is het altijd wat drukker. Drukker. Ik weet niet of het drukker is. Toch? Nou, jongens, ik weet niet of het drukker is. Want het is niet het beste weer. Ja, maar het zonnetje schijnt gewoon. Dus, maar jongens, het is meestal wel wat drukker. Nou, het water is ook wat wilder. Dus dat sowieso. Chill. Nou jongens, we gaan het meemaken. Jongens, kijk, het open water. Ik zie al kleine schuimkopjes, hè? Echt? Oh ja. Ja, het is pittig weer. We gaan zo meteen ook nog naar de Merk. Dat is een grotere plas. Dus ook meer wind. Eerst als eiland, even bootjes schoonmaken en dan even naar de... Sorry. Eerst even naar ons eiland de boot schoonmaken en dan gaan we even naar de pool en dan zien we het wel. Yes jongens, jullie horen het. We gaan eerst even ons bootje van binnen en van buiten een beetje schoonmaken. En dan zien we jullie als ik bij mijn eiland ben. Nah. Lekker man. We zijn aangekomen bij ons eiland. Jij hebt de motor aan het testen, want dat zijn een beetje motorproblemen, toch? Ja. Maar dat maakt niet uit. Dat zeiden. Vastgelegd, ook daar gewoon. En gaan we schoonmaken of gaan we gewoon varen? Ik denk gewoon varen. Echt? Ja. Niet even schoonmaken. Oké, dan gaan we nu gewoon varen. Jongens, sorry dat ik zeg dat we gingen varen. Schoonmaken. We gaan gewoon varen. Varen is gewoon veel leuker. Schoonmaken. Tjabbe, als jij even die voorste die daar losmaakt. Ik heb deze losmaken. Oké, jongens, ik ga even de motor aandrukken. Kijk of je het wil doen. Goed. Yes, jongens, let's go. Jongens, let's go. Ik ga het touw losmaken. Wat zei
zie jij. Oké, want mijn broersman die loopt blijkbaar. Tjewe, kom maar. Dat bedoel ik met motorproblemen. Ik kap er ineens mee met lopen. Zie je wel? Wat is dat? Huh? Wat is dat? Bijna aan, jongens. Oké, jongens, we gaan hem een beetje choken. Voor de helft of zo. Holy shit, bijna aan, jongens. Jongens, hij haat het weer. Jongens, het is op zich wel een lekker weer, hoor. Jongens, hij haat het zeker een beetje. Oh, motor, die gaat me niet in de steek laten. Oké, jongens. Maximaal 5 liter. Zit er ook goed in. Deze losmaken toch? Die moet je nog losmaken toch? Oké. Dan zijn we weer de baan klaar. Jongens, hij loopt. Gewoon goed. Een straaltje. Jongens. Let's go. Ze zijn nu in zijn vooruit, draaien hem om, geven een klein beetje gas. Wil jij mij dan filmen alsjeblieft? Zo filmen. Sturen. Jongens, we zijn hier op het open water. Gekkaas. Kijk hem zitten. Jongens, dit is het best wel groot water achter ons, maar we gaan naar een nog groter water. Daar, jongens, dat is nog groter. Daar gaan we nu even heen. En ja, Simon, gaan we stoppen even met filmen. Dan zien we ons als we daar zijn. Ja? Yes, jongens. Jongens, zien jullie als we daar zijn? Jongens, we zien jullie als we daar zijn. Zo, hier bij Jis. Ze hebben Jesper al wel gezien, weet je. Dit bootje vind ik wel grappig. Maar jongens, we zijn in een zoobootje op laten. Goed, veel. Heel veel. Ja, nee, gewoon wel genoeg. Genoeg. We hebben even bijgetankt, maar. Ja, want nu verbrengt meer benzine omdat we tegen de wind gaan. Nee, omdat we tegen de wind gaan, verbruiken we meer benzine.
zware, maar hij doet het weer. Toch? Laat het zien. Wanneer zien we jullie weer? Jongens, ik zie jullie weer. Graven. Graven. Jongens, ik zie jullie als we weer achter het eiland. We gaan nu naar ons eiland varen. Ja. Het is wel wat later. Later op de dag. Half vijf, jongens. We gaan nog steeds. Oh, jullie zien, de zon schijnt niet meer heel erg. De wind ook een beetje gaan in. Nou, we gaan. Zeg dat de motor gefixt. Ja, jongens, de motor is weer gefixt door mijn vader. Dus. Nou, jongens, we gaan nu daar naartoe. En dan gaan we eventjes gewoon wat een beetje chillen en zo. Maar jongens, dan zie ik jullie als we terug waren. En dat was dan eigenlijk alweer de vlog. Maar de vlog is nu nog niet beëindigd, dus geniet nu nog van de vlog. Maar als we terug gaan, dan is de vlog eigenlijk alweer beëindigd. Jongens, ik ga sowieso nog een keer deze week gaan varen met een vriend van ons. En volgende week, zondag de 18e, gaan we varen met mijn neef. Sowieso. Hey. Yes. Waarschijnlijk. Nee jongens, ik weet niet of ik dat per se ga vloggen. Ik weet niet of mijn neef dat heel leuk gaat vinden. Ik weet niet of ons neef dat heel leuk gaat vinden. Maar jongens, dan zie ik jullie weer bij. Wanneer we terug gaan. Doeg, later. We gaan terugvaren en. Oké. Jongens, let's go. We gaan gewoon vol gas varen. Oké, jongens, ik hoop dat jullie hebben genoten van mijn bootvlog. En jongens, dan zeg ik tot de volgende keer maar weer. Laters.